Wel, vandaar ons thema, een licht zijn in deze wereld. Dat is waar we ons vandaar met beschäftigen willen. In Matthäus Kapitel 4, Vers 16, da sagt es, es steht, so laat ook hun licht voor de mensen schijnen, dat ze hun werken zijn en hun Vader im Himmel dafür loven. De Vader komt dan vielleicht naar ook her wie een licht zijn in onze vandaagse tijd, waar we bij leven doen. Ik denk wat we zijn hier met dat licht zijn, dat heeft met werken te doen. Dat is voor mensen ohne God leven en die leven zoals christen. Dat is de onderscheid tussen dat licht en de finsternis. Dat is wat het woord ons leert. Zo, veelmaals vinden we dingen in de Bijbel die door licht en finsternis, met licht en finsternis, dingen den onderscheid wijzen doen. De wereld im Groten, zei we vandaar, dat is veel andere. En dat is ook veel falsch, zei we. En dat is weer verschillende dingen. Vandaar denken we sehr veel aan krankheden vielleicht. En er zijn mensen, zoals we al hier, die zijn krank. Maar dat zijn dat ze even van deze tijd, dat ze zeer opvallen doen. De hospitals ook met jonge kinderen, wat al lang een mes gebruikt. En dan, dat schijnbaar is van er wat niet graag is daarmee. En dat de kinderen dat in een weg trubbel heeft, loten. Wel, dat is een beetje zo wat we zien. Maar wanneer we denken dan aan, er zijn meer steden in de wereld, waar ze zeer beduurd zijn dat er wat genoeg te eten zijn, en dat neemt toe. En dat is ook, besonders wanneer we denken aan de Oekraïne en zo wieder, dat komt te winter, dat zal hebben voor de Samarie zal je zijn. En dan zeggen we dat is een koud land, waar de winter zeer koud wordt. En dan komen missiles aan en verstieren ihre elektriciteit. En dat passiert nog de laatste week. En dan wanneer we aan zo'n dingen denken, dan zijn die alle zeer onruhig. Wat wordt het geven en wat wordt het zijn, wanneer het zeer koud is. Wel, we kunnen warm blijven en alles en zo wat. Wel, wat je wat, wanneer we willen naar deze wereld kijken en we willen duren, en we willen zo zwaar merken, dat is genoeg gelegenheid, dat hebben we dat vielleicht zeggen. Wel, we zeggen dat in een andere weg is dat vielleicht voor het christentum, dat het ook een beetje zwaarder wordt en het steeds lichter. En dat heeft met vele dingen te doen. De vrouw is dan bozel wie, als christen, om een licht te zijn, ons benemen en zo'n leren als we van der zijn. En dat is waar we ons met beschäftigen willen van der. Wel, we eerst nog toebeden. Ons Vader im Himmel, we danken die, dat u de grote God bent, waar we rots van gezongen hebben. En we danken die ganz besonders, dat we immer kunnen opkijken naar die. En Herr, du hast ons een woord gegeven, dat we durven niet ramgaan en zorgen, zoals de wereld moet. Want we hebben de zekerheid van die. Dat is dan wat hier passiert, maar we kunnen dat durchkijken en we kunnen dat eng zijn daarvan. En daar vrij we ons toe. En we beten, Herr, dat even dit wat we hier vandaag hebben, dat we kunnen zegen brengen zu ons en ons ook een stärkung geven. En we beten dat in Jezus' naam. Amen. Wanneer we dem Herrn Jezus hebben aangenomen en we zijn zijn Kinder geworden, dan lezen we in 1. Thessalonicher Kapitel 4, Vers 5, die zijn alle Kinder vom Licht en Kinder vom Dag. Wanneer het licht in ons neemt komt, dan kan we geestelijk zijn. Dat is dan best als we zijn een nieuwe mens geworden. Jezus zei na dat, dan zijn we wedergeboren. En wanneer we niet wedergeboren zijn, kunnen we niet in het direct aankomen. Zo nu zijn we in die hinsicht een nieuwe mens geworden.
En dan zal we een licht zijn. Als ik nog jong was, kan een man, hij stelt zich zeer goed op. En hij probeert alles te doen wat er dan in de kolonie verlangd wordt en zo wat. En dan, hij had een beetje een grote slaabbeksen aan, een beetje donker haar. En dan in die tijd, dan reizen de mensen nog niet zoveel. Maar nu voelde hij een beetje weggelopen van de kolonie en ik leerde hem met business te doen. En dan, daar hadden de mensen nog niet eigen Mennonieten gezien. En dan hadden hij hem over zeer bekijkt. En ja, er weer nog meer wat aanging, maar dan loopt hij als van, hij is een beetje vrij en dan vertelde hij dat door, hij had niet meer een licht zijn in de wereld. Wel, ik geloof dat is goed. Want we bekend zijn met het woord, dat we weten wat het licht meint. Wat het meint een licht zijn. Dat woord leert ons staat. In Efeze kapitel 4 vers 9 zegt dat licht brengt goedheid, gerechtigheid en waarheid voor een dag. Is dat niet wondervol? Zegt ons dat ganz klar uit. Ik kreeg meer van jullie worden dan door bij Carlsbad Caverns geweest. Daar hebben we naargaan en dingen bezien, waar het door in de caverns laat, in de heil. En dan, dat jij zei, er nog steil erop opsteden. Dan waren we niet, vielleicht auch met alle woorden en zo wieder, dan door in de hand een elevator en hebben met 3 napvoeren aan bewegen. But er zijn meer dan de caverns in de US, wat er ähnlich zijn today. Excuse me. Anyway, nu weer door. Hier is eine caverns, wo ik ook mal naar ging. En dat is bij de Rocky Mountains. En daar gaan we mij bloos gelijk naar. Dat is niet verder afgegaan. Maar ik heb wijd naar gaan. En dan heb ik zo'n komen dat er een plaats dat laat ook zo'n beetje een grote, runde opening is. Of zo'n anyway, dat is het eigenlijk wat we gaan doen. En dan, we gaan door een leider, dat is ook zo'n tourist place, wat ons zo neemt. En dan, wanneer er een andere groep is, dan gaan we alle top doen. En dan hebben we daar eens staan, en dan hebben ze gezegd dat we zelf bloos daar staan blijven, krijgen we we zijn voor een klein stukje, dan worden ze het licht uitmerken. En dan switchen ze het licht uit. En dan, wat ik kan zeggen, want je moet wel wat diesterd zijn, dan voor je de hand, dan wil je kennen wat diesterd zijn. En krijgen dan wat u daar is, wat je kost, bloos nus zijn. En dat speelt zich even nog meestens van een beetje aan de uren drekkendheid, de diestenis. En wat dan bolt, dan doen ze er wat aanswitchen. En dan, wanneer is aanswitchen, dan gaan we wat zijn. Dan gaan we alles zijn, we gaan in stich wat zijn, wo we zelf gaan en alles. Maar dat valt zich dan ganz makkelijk. Weet je, zo is dat een beetje met, want we denken dan aan de diestenis en aan dat licht van de zon schijnendheid. Op vele steden vinden we in de schrift, door wordt vergelijkt met dat geestelijke en dat weltelijke leven. Zo, dat is waarom ik deze dingen hier vandaag een beetje goed verheven wil. In Efeze kapitel 4 vers 8, daar zegt het dit. Ich lebe je ook im Diesteren, aber nu heeft God en junt licht opdagen laten. Dan leeft nu ook als zo'n kinderen die dat licht hebben. Dat licht is met woorden verbonden. Zoals we al gezien hebben, die gaan taub. Dat licht in de woorden. En dan wanneer dat licht door de woorden brengt, dat meint dat is de vrucht van de Heilige Geest. De vrucht die was, zoals we als het Christentum wasen deed, zoals we persoonlijk wasen deed, waar we vielleicht klarer ontvangen te zien als een licht. En we worden dat nu niet lezen, maar in 1. Korinther kapitel 13, daar hebben we een ganze list opgesteld, wat dat is, de Leib zum Beispiel. Wenn wir geistlich gefällt sind, dann haben wir den Leib. Das ist so ein Leib, was Jesus Christus hat. Und wir folgen ihm dann noch.
Dat krijgt het gegenteil wat de vrucht van het vlees brengt. En aan zijn wel van der, wie daar niet zij wie kijken en zij wie dat. Wanneer die niet aan God geloven, dan worden die wat doen wat er tegen God is. Voor de wereld, dat is duisternis. En hier op kapitel 18, vers 5, daar zegt het zo dit. Ganz zeggen gaat de godloze er licht uit. En de vlam van dat vuur daagt niet meer. Wanneer dat licht in dat leven aankomt, dan is het zoals in Psalm 27, vers 1 zegt. De Heer is mijn licht en mijn radung. Voor wem zal ik mij fürchten? De Heer is mijn levenskracht. En dat ik zeker sto. Voor wem zal ik mij angsten? En dit is, geloof ik, de troost die we vinden in dat woord Gottes. Alle wegen. We kunnen even voorwaarts gaan. Dat blijft het gelijk wat we beleven doen. En we moeten vele geschichten kunnen nemen. En wanneer we dan denken aan water, waar viele mensen gaan misleiden. Weil we hebben van der veel gehoord. Ik meine, deze laatste zin, besonders de Feestzondag, als ik, Pastor Eik, als hij reden deed, ik dacht dat we zo goed, hij staal dat zo fijn ver, krijgt, wo die Mennonieten hadden toegebracht, vele. Wat deden die? Die stonden op en zij lieten ihr licht zien, dat mijn dan, vele moesten ook ihr leven geven, de ver. En dat je nog niet wat vreemd, wat we denken dan, als ik gelijk aanvangen deed. We zijn, dat kan een grote onderscheid merken, de omstandigheden waar we bij leven doen. We vingen ook bij veel aansporingen, zei we, waar het woord Gottes ons dat leren deed, wanneer we een licht willen zijn. We zullen zijn, maar dat is mijn dan ook, wat passiert dan, zei we, wanneer we dat licht klaar schijnen laten. Dat is de wereld rijk verzoend. Vrede zich daarmee, dat kan dat licht zijn. Dat is zelf niet zo staat. In Johannes kapitel 3, vers 19 zegt dat licht kwam in de wereld neer. Over de mensen hadden dat diestere leven als dat licht. Wie ze erwaken weer van diesteren. Wat dat licht, dat daagt dat op, wat de mensen werkelijk zijn. En denk je niet, als we zum Glauben komen, dan sagen we dat, no, we zijn niet perfect, we zijn niet zoals God. En dan veel van ons, we kunnen vielleicht nog meer zijn, en wo we einfach een beetje schwer dat gewassen hadden met wat we al beleefd hadden. En dat wordt alle opgedaagd, en dan kan we naar de Herren gaan, en dan, hij die gestorven is voor ons, hij kan ons dat alle vergeven. En dan hebben we een nieuw leven, zoals we al zien. Maar we zijn, dat is de eens, dat christen werkelijk opstonden doen. En wanneer dat passiert dat, dan kunnen we ons dat vaststellen, dat kan geen stand komen. En vervolging. Yes, die wordt komen, dan zeer leeg. Voor ons, zeggen we, wel, hier in Amerika, in Canada, we hebben gar niet zoveel trouble, dat we dat licht kunnen schijnen laten. Dat schaffen we een fan. Als wanneer we er nog vrij zijn. Veel beter als in vele landen zijn. Van een lange tijd zeggen we dat Amerika zijn weer de beste plaats voor de christen. Waarom? Weil het christentum weer sterk in Amerika. En dat die toenemen. Dat we ook am Anfang, dat we in de 1600 jaar nog, ze worden pilgrims genaamd. Ze kwamen hier naar Amerika, veelmals weer in zo'n, wat daar vervolgd worden. En dat we wat entdreven, dat ze hier nou willen komen, naar Amerika. En die worden de pilgrims genaamd, vele die daarher kwamen.
Sie haben in der Tiet all in der Verfallung gelebt und sie wissen noch nicht, was das wir. Und da werden schaffen sie das sehr mit hier in Amerika, das soll hier nicht so sein. Und als die Regierung ist anfangen abzustellen, wo sie die Gesetze merken und dann die Constitution. Und da wir ein Ding, was sehr hochgestellt wird, das Christentum soll Freiheit haben, ihr Leben auszuleben, so sie das wollen. Und das hat für die ersten paar 100 Jahre sehr geschafft. Viele Menschen, die können, dann checken wir das wie hier von der sein. Da ist noch viel, was noch Krieg so ist. Wir können hier ganz anders kommen und wir dürfen gar nicht wundern, was uns irgendwo passieren hier so weit, als dort Menschen sind, die uns würden gleichen, sozusagen, die nicht stemmen mit uns und wollen was tun mit uns. Weil das ist vielleicht ein bisschen viel gesagt, aber das ist das Schaffen dort. Christentum, wir sagen das in den Regierungen, wo das Schaffen dort, und das meint, dass wir erwähnt, dass wir viele Christen in der Regierung wären. Denk mal an George Washington, er war der erste Präsident in der US. Und so wären Leute noch viel mehr, auch sehr viele hochberühmte Politicians, die schaffen damit, dass sie das alles anführen können. Amerika ist ein großer Segen gewesen für die ganze Welt. Das hat damit zu tun. Aber weet je wat? Er kommen viele Änderungen hier in Amerika, kriegst du das alleweg ist. Und dann können wir bloß ein paar Dinge abnehmen. Erst, wenn wir denken dann an die Schule. Weil das ist all ein Stautträger. Dann fangen wir an, so eine Gotteslehre und so wieder. Die organisierten sich und dann gingen sie und sehen, die Bibel die wird auch nicht in der Schule sein. Wir wollen unsere Kinder was lernen, was was halten in ihr Leben und so wieder. Aber das geht gar nicht sehr lang, dann haben sie das so wie, dass die nicht mehr, die Bibel, die soll keinen Einfluss haben, sozusagen, in der Schule, was ist was ist auf ihren Seiten. Und dann weit weg, dann kommt das nächste Stopp, wieder das Gebet. Und ab Jahr 1962, dann wieder eine Früh, nahmen wir Madeleine Murray. Sie deden anleiden, dass sie das Gebet uit de scholen uitnemen deden. Wel, wat wird das alles? Een andere wird, weil wir Gott uit onze scholen uitjelen, der hat uns nicht verloren. Und weet je ook wat? Von der Tiet, was von der. Da sind so viele Dinge, die wir so geändert haben. Und wir uns wieder bloß nennen, wo wir uns gemütlich mal klar an, was wirklich alles angeht. Von der sind sehr viele Gruppen abgestimmt. Und die wollen nicht hören von Gott. Und die waren sehr kraftvoll. Und die wussten. Und das ist meistens zu glauben, was alles angeht. So eine gottlose und scheinbare und dann auch sehr trüge Dinge, Sachen, die da angehen tun. Zum Beispiel durch die, was sie nennen, die Planned Parenthood. Das hieß nicht gut, das Wort, Planned Parenthood. Aber wenn das ab ihrens so abgestellt wird, als das ab ihrens ist, dann würde es sein, Plan Not Parenthood. Ihre Arbeit ist, mit so vielen Kindern, als sie können vielleicht dann in ein zu merken, die geboren sind. Und das ist eine sehr trüge Sache. Und wenn wir an das denken, dann sagen wir dort, weil ich will nicht viel über sein, aber bloß in das Jahr 2020, das ist nu mit meisten Jahren 2 Jahre 3, in das Jahr sind da, was sie haben angeschrieben, wären 960.000, meist kriegen 1 Million Babys, die nicht können, die in diese Welt kommen, bei uns Planned Parenthood. Und dann habe ich so eine aus, was sie sagen, der LGBT. Je weet wat dat is, dat heeft te doen met dat een grote confusion is, dat ze niet meer weten, willen ze jong zijn of willen ze niet oud zijn. Wel weet je, even als ik nog jong was, zo'n Gehirn had, dat wordt hem einfach gelachen haben. En ich mit gerade wir vielleicht ein bisschen geroht haben. Wie so eine Sachen, das dort sind. Weil wir nicht viele über sagen, je weten, was alles angeht.
Aber dann erst kriegst du mal dort, kommt Gerrit dann wieder. Dort die Männer wollen sich mit Männer befreien und die Frühes mit Frühes. Und dort erst sehr viele, was das all getan haben. Ich kann persönlich so eine Stadt, was sie in der Stadt tun. Und sie schaffen das sehr nicht bloß, so dass ich wir, dass wir in Stadt 3, sie sagen, lot ans Tag, lot ans tun, was wir wollen. No, von der ist das anders. Von der ist das, die sollen dort in der Stadt. Und wenn jeder nicht in der Stadt tun, da wo wir sein, was wir können tun, das schwer merken für uns. Weil ja dort ist in einer Weg der Anfang von Verfolgung. Weil ja da geht viel so, das dort an, da ist sehr viel über zu sein, aber das ist ab ihren schwer, bloß an so eine Dinge als dort da denken. Und dort nimmt alles überhand, diese Dinge. In Jesaja Kapitel 5, Vers 20, da haben wir diese Bier, das sagt, wo wird die dort auch gehen, wird sagen, wat zijn dat de zin en don't is. En dat het goede slag is. Die wat zeggen, wit is zwart. En zwart is wit. Wel, de tijd is gekomen. Dat zullen we bij leven doen. We weten dat we God naar deze dingen kijkt. Aan de vergangenheid, die wist dat. Denk maar aan Sodom. Nou, wenn wir von was wir reden, die werden dann all mit so Dingen geplant worden von dir, so sei er euch mit Wort. Und dann sei wir auch, wo Gott mit handeln deut. Und wir sehen dort auch, dass in der letzten Zeit, da wird viel so, was dort auch passieren. Jesus hat gesagt in Lukas Kapitel 17, Vers 28, in der letzten Zeit wird dort Krieg so. Die Menschen eiten und trinken, aber dann, als der Tag, als Lot Sodom verleiht, rein dat Vier in Schwebelblit vom Himmel und bracht allem an. So ist dort, sagt Gott dort. Und der Gott ändern über seine Dinge. Er sagt in Hebräer Kapitel 8, hier in Vers 8, Jesus Christus ist derselbe gestern und von dir und für alle Ewigkeit. Wir kicken und sagen, wenn Gott derselbe Gott ist, dann denken wir an Billy Graham, er sagt einmal, Gott, wenn er die Menschen so lauten wiedergehen steht, und da können wir was mit tun, dann wollen die von Sodom und Gomorra Gott vielleicht wollen beschuldigen. Aber weet je wat, da der wir uns nicht ankämmern. Gott, der ist der gerechte Gott. Er wird alles so ausführen, was er damit angefangen hat. Und er weiß, was reich ist und was reich ist, wenn die Menschen das auch nicht wissen. Ein Licht sein. Als Christen, wir können sehr dankbar sein, dass wir das noch kennen von dir. Und dort ist auch, wir sollen jeden dort stehen. Wenn wir denken dann an was die Welt tut. Und das ist Krieg, wo die Völker darauf ankommen tut. Weil wir bloß lieber ans Licht ein klein bisschen unterstellen, da wollen wir fein durchkommen. Und ich würde gleich ein kleines Exempel zu geben hier. Und das handelt sich um Maria Walder. Viele von Ihnen kennen ihr. Und ich frage ihr, was ist okay, wenn ich das brücken? Und dann sagt sie dann, ja, das ist okay. Und die waren bekannt mit dem June Pride Month. Das ist im Juni, dann sagen sie, das ist Pride Month. Und was sie dann deuten, das ist, wenn sie famous Parades holen, und die waren gesehen haben, vielleicht auch alle von hier, große Gruppen Menschen. Das meine ich, dass das alles so nicht sein. Da sind viele, die in den Städten dort gehen, sie da auch gehen mit denen. Aber das ist, wenn sie allgemein die Flagge mit den Regenbogen da haben, und das ist ihr Teken. Und diese Maria Walder, sie graduaten, und dann wir das Jahr, was sie graduaten von der Hochschule. Und dann, als ich da einmal hinkomme, dann
Zij ben een beetje opgerecht en Lena weer ook, ihre Mutter. En vertelde weer daarvan en zei ze, kijk wat ze beleven deed in de school. Dat we juni, dan hadden de kinderen, alle de studenten, die hadden alles een vlag aan. Zo'n rainbow flag, dat we Pride Month. Dat mijn dan, die had zo'n vlag aan en dan in je stad zie dat. Dan zei ik, Maria, nou, ze kon die niet aangaan. En dan gaat ze irgendwo en dan zei oh, how come you don't have a flag on? En zij deed dat niet. Zij stond op. Maar zij zag andere schoolmeiden, wat er ook zich naar een christen te zijn, en die ook niet plus aan en gingen al voort, dat weet je dus niet. Dit was een klein exempel, weet je wat? Er zijn honderden dingen waar we worden aangeraden, waar we een stal opnemen, maar we niet een stal opnemen, dan dacht we dat licht in ja. Dat is wat er passieren deed. In Psalm 18, vers 29, da sagt dat, du, o Herr, hältst meine Lamp umbrennen. Du, o Herr, hältst meine Lamp umbrennen. Mein Gott, bringt Licht in dat wat mij dieste is. Weet je, wanneer we ontvangen een beetje zo om dieste te zijn, dan gaan we naar God en hij geeft ons meer licht. Is dat niet wondervol? Nicht viel anders, als wir sehen, sind so gut auf, als wir noch sind. Morgen hier noch gute News. Einfach, wir nu ganz kurz hier, und da wir von der Methodist Church in Louisiana. Da wir 58 Kirchen, sie standen sich taub. Und die Methodist Church, das ist eine sehr große Kirche, sind duizenden Kirchen, die haben über ganz US und Kanada. En veel gaat het zo van verheerd gekomen, weet je, dat gaat verken zo met de kerken, dat een beetje zo, dat gaat schließlich een tradition zijn, een tradition. En dan vangen die aan veel dingen aan te vergeten, wat de Bibel werkelijk leert, en dat gaat in zo'n kerken is dat ook zo. Deze kerken, de Methodist kerken, die hebben al, naast op zo'n kerken, waar ze zo'n koppel, waar de 2 mannen top leven, dat is een predia. Dat heet ik wonderbaar voor de zin. Ik las ook al 3 boven de zin, maar ik raak weer op hier zo bij 90 zo'n predikers wat al zijn in ihre kerken. En deze 58 kerken, ze delen zich in een deel nu met die. Ze delen zich in een, because zij geloven dat we moeten afstaan door jij. En dan weet ik wat er dan vielleicht een beetje later nog passeren kan. Eerstelijk, wanneer de kerken spelen, brengt algemeen meer dingen ook met zich. Zoals je al zien, vandaar hebben we zo'n grote gelegenheid, alles met te delen. In Matthäus kapitel 24, daar zegt dat, waar Jezus in ging, dat is waar Jezus, de ging sozusagen de laatste vrouwen beantwoorden deed. Hij ging nog eenmaal op de Olivenbäumen op en daar vertelde hij aan de vrouwen en vrouwen wat het moet zijn later. En wat ze kunnen kijken naar wat het moet in de laatste tijd zijn. En dan dat is waar de Heer Jezus den ganzen 24. Kapitel geven deed. En we hebben niet tijd van dat om dat even gaan. Maar weet je wat, zij zeggen dat wordt niet een leichte tijd zijn. Ik had hier veel opgeschreven, maar ik zei het aan de tijd eraan of even bloos zijn, oké, hoe is dat, dat je veerlijkste is in de wereld? En dan aan de ontvangen, de op te nemen, daar zijn zo'n, dat vangt actually met Afghanistan aan. En dan is dat Noord-Korea, Somalia, Jemen en zo verder. Een ganze serie van de steden. Dat is algemeen van zo'n stad, waar de moslims zeer sterk zijn. En dan is dat zeer gefährlich voor de christen. Ik geef nu ganz kort een geschichte. Ik kan bloos de namen aangeven, maar je wil iemand die de naam neemt, punchen dan, dat wat je wilt vinden. Hij wordt afgevraagd van de focus on the family. En hij heeft 24 jaar in Turkije, en dat is in Turkije. Daar heb hij 24 jaar prediker geweest. En dan was hij de laatste 2 jaar bij hem jail geweest. En hij hem toebrengen en booswoord bij geweest. Dat is een zeer interessante geschichte om nu te horen. Maar ik kon er niet meer zeggen van deel. Maar ik lijk wel vrouwen als ze, want die willen trainen opkomen om zingen nog. En ik kan opkomen. En
und dann, wo wir hier zum Schluss kommen. Ich soll bloß sagen, in Türkei, wenn er nur sein, dass dann 99% sind Moslems. Dort ist, wo Paulus ist immer randreist, das wo Ephesus wir in all die Länder. Und die Stadt, wo das predigen deed, dort ist, was heet nog maar nu, Ismar, ja, dus dat Izmir, zo heet de stad nu. Maar je want de stad dat we de stad wat is immer Smyrna heet. Dat is een van de steden, wo Johannes moest de 7 brieven aanschrijven. En die steden zijn alle in Turkije. Dat we de kerk, dat we naar de kerk schrijven deed. En ik had nog een kaart, gedicht wat ik dacht, oder wil ik afstaan hier toe, en dat wil ik nog lezen, en dan stuk we hier. Hier sagt es dit. Jesus sagt, wir sollen ein Licht sein in dieser Welt. Die Bibel lehrt uns, dass dit ist, was Gott gefällt. Darum lohnt uns streben, und zu leben im Licht. Ohne das Licht ist die Düsternis auf den Stich. Nee, das wird nicht immer sennen ein guter Weg. Und wenn das auch steinrig, leichrig, go wie du weinst, doch reich. Jesus selbst ist der Weg. Sein Licht ist, was uns dahin bringt. Nur die steht, die Radung, nur die steht, noch einmal lesen, Jesus selbst ist der Weg. Sein Licht ist, was uns dahin bringt. Nur die steht, der Herr merkt, wo er selbst hinging. Johannes Kapitel 14, Vers 2, laatste Part in Vers 3. Ik go also aan, de stad eruit te merken. En wanneer ik daarheen go, junt de stad eruit te merken, waar ik terugkomen, en junt ook daarheen nemen, dat je ook daar bent, waar ik zie. Mocht de Heer dat zeggen. Daarom nog te beten. Vader im Himmel, du bist ein Gott, den wir vertrauen können mit alles. Die Welt, die ladet sehr schlag in der Weg. Und du hast keine Sicherheit hier. Nicht wieder aus der Sicherheit, die du uns gibst. Und wir fragen, Herr, dass du uns was ganz besonders auch mit dieser Welt vielleicht ein Trostwort geben, dass wir selbst kicken, sein, wo wir stehen, und dann auch ein Licht, ballig sein, ein Licht zu sein, wo das fehlen wird. Und wir danken dir dafür, dass wir dir vertrauen können alles und beten, dass du uns was sehen in Jesus' Namen. Amen.